Hey, vandaag is het dan eindelijk zover, de grote dag. Yes. Lars die gaat een marathon rennen. Ja, 42 kilometer en 195 meter. Ja. Hier starten op de Hoornenboegse Heide in Hilversum, Loosdrecht. Nou, daar heb je zo bijna een jaar naartoe getraind, toch? Ja, ik ga die rennen voor onze straatkinderen in Goma en Congo, waar we wonen, een beter leven te geven. En ben je er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Laat maar komen. Wat is de tijd die je denkt dat je gaat neerzetten vandaag? Ik hoop heel erg 3,5 uur, maar met alles onder de 3 uur en 40 minuten ben ik zeker blij. Nou, ik ben nu al super trots op je. Heel veel succes. En ik zie je bij de finish. Ik jou ook. Nou, dit is Matthijs. Die rent vandaag met Lars mee. Heel veel succes. Hinter. Zo, dat was even de Mama Marathon. Ik heb net vliegensvlug Jinte en Fenne naar school gebracht en Tess bij de oppas gebracht. En nu ben ik net aangekomen op stop 1. Lars en Matthijs die zijn nu al ruim een uur aan het rennen. Ik heb hier een kaartje en daar staat de route op. Het is een rondje van ongeveer 21 kilometer. En die gaan ze dan 2 keer rennen. En op het rondje hebben we in totaal 4 stops gemaakt. Nou, het is niet de bedoeling dat ze daar echt gaan stoppen. Maar dan kunnen ze eventjes water pakken. En natuurlijk weer snel doorrennen. Ik sta hier met Benjamin en we zien ze in de verte al aankomen, jongens. Veel eerder dan verwacht. Nou, ze lopen heel goed op schema. Lekker bezig, mannen! Succes, hè? Nou, Lars is dus aan het rennen voor de straatkinderen. Hij heeft net zijn eerste stop gehad en hij loopt super mooi op schema. Ik ben heel benieuwd of hij de tijd van 3 uur en 30 minuten gaat redden, want dat is toch wel echt heel snel. Naar schatting leven er ongeveer zo'n 1000 straatkinderen in Goma. En de verwachting is dat er alleen maar meer worden door de aanhoudende conflicten in Congo. Straatkinderen zijn enorm kwetsbaar omdat zij vaak het slachtoffer zijn van geweld of van seksueel misbruik. We horen regelmatig verhalen dat meisjes op straat gedwongen worden om seks te hebben met politieagenten of met bewakers van securitybedrijven. En daar krijgen ze dan misschien $1 voor. Wij vinden dat dit zo niet door kan gaan. En dat is ook een van de redenen waarom Lars nu een marathon aan het rennen is. Om de situatie voor deze kinderen te veranderen. Hey, wij gaan naar de volgende stop toe, naar stop 2. En kijken hoe het er dan voor staat met Lars. Tot zo! Zo, ik ben net aangekomen op de tweede stop. Als Lars en Matthijs hier zo aankomen, dan hebben ze al 25 kilometer gerend. Nou, dit moet nog goed te doen zijn. Want Lars vertelde mij, pas vanaf 30 kilometer, dan wordt het echt zwaar. Dus dan wordt het echt even doorbikkelen. Nou, even terug naar de straatkinderen. Wij willen dus heel graag een rehabilitatiehuis opstarten voor deze straatkinderen. Een huis waar ze hun traumatische ervaringen kunnen verwerken. Maar waar ze ook samen met een begeleider een plan gaan maken voor de toekomst. Het is de bedoeling dat ze minimaal een jaar in het rehabilitatiehuis blijven. En dan rustig aan gaan kijken hoe ze weer hun plekje in de maatschappij kunnen vinden. Komen ze hoor. 5:10. En het supportteam is lekker uitgebreid. Leuk dat jullie er allemaal zijn. Yay! Goed bezig jongens. Gaat het nog? Ja, prima. Oké, doorgaan. Zo, ik sta hier ondertussen op stop 3. We verwachten Lars en Matthijs hier elk moment. Nou, als ze hier aankomen, dan hebben ze echt al rond de 30 kilometer gerend. Dus dan komen de laatste kilometers. Hey,
Ze rennen dus voor een rehabilitatiehuis voor straatkinderen. En het doel is om met deze marathon minimaal 10.000 euro op te halen. Wat kunnen we doen met 10.000 euro? Nou, dit is echt een startbedrag. Met de 10.000 euro kunnen we een huis huren voor ongeveer 6 maanden. En de eerste aankopen doen, zoals bedden, matrassen, andere dingen die nodig zijn. En de salarissen betalen van de begeleiders van de straatkinderen die daar gaan wonen. Dat kunnen we dus doen van die 10.000 euro. Maar uiteindelijk is er nog veel meer geld nodig voor dit project. Oh, wacht. Volgens mij zie ik ze aankomen. Ik vertel zo verder. Daar komen ze. Gaat lekker. Ziet er heel soepeltjes uit dit. Benjamin weer de trouwe aanmoediger. Wat een gemak, wat een gemak. Gaat het nog, jongens? Valt tegen hoor. Ja? Ja. Jullie zijn er bijna. Zo, de mannen hebben het heel zwaar. Ik vind het ook wel heel spannend nu, zeg. Jongens, gaan ze het halen en gaan ze het halen binnen de tijd? Nou, ik sta ondertussen bij stop 4. Dat is dezelfde plek als de eerste stop. Echt, ik zit hier helemaal in de zenuwen. Heel spannend. Hey, maar even terug naar het rehabilitatiehuis. Ja, onze visie is dus om een stuk land te kopen of om een huis met land te kopen. Maar in elk geval dat er voldoende land bij zit. Dat we ook ruimte hebben voor, om sport- en spelactiviteiten met de kinderen te doen. En eventueel ook voor vakscholing. Het lijkt ons heel leuk om bijvoorbeeld een houtwerkplaats of iets dergelijks op te zetten. Waar de jongens ook echt een vak kunnen leren. Waar ze dan mee aan de slag kunnen als ze weer op hun eigen benen gaan staan. Dus ja, dat is echt onze droom. En daar is dus 80.000 euro voor nodig. Daar zijn we nog lang niet, maar daar willen we wel heel graag naartoe. Dus heb jij nou nog niet gedoneerd en wil je meehelpen? Je kan nog steeds je gift overmaken via de website voor de straatkinderen. Hey, volgens mij zie ik ze daar weer aankomen. Ik ben heel benieuwd hoe het nu met ze gaat. Jongens, want net hadden ze het echt even zwaar. We gaan het zien. Tessje, komt papa eraan? Nou, daar komen ze in de verte aan. Spannend, jongens. Als ze hier aankomen, dan hebben ze zeker al 38 kilometer erop zitten. Dus dit zijn echt de laatste loodjes. Je kan het, lieverd. Heel goed. Nou, we staan bij de finish. We hopen zo dat Lars en Matthijs hier aankomen. De 3:30 gaan ze niet meer redden, want 3,5 uur is al voorbij. Maar natuurlijk zijn we super trots als ze de marathon gered hebben. Wat een eind. 42 kilometer en 195 meter. Dit is echt ongelooflijk. Wat een prestatie. En wat super gaaf dat met al het geld wat door de marathon is opgehaald, wij de straatkinderen in Congo kunnen gaan helpen. Ik kan niet wachten totdat ze hier aankomen. Oh ja, het was echt heel moeilijk. Ik ben heel blij dat het gelukt is. Ik ben heel trots op Matthijs. Ik ben enorm dankbaar voor iedereen die geld heeft gegeven, die heeft bemoedigd. Ja, ik ben gewoon zo blij als ik denk over de straatkinderen die ik de afgelopen jaren heb leren kennen. Waarvan ik gewoon denk van ja, die jongens en meiden die verdienen beter. Het zijn meisjes van nog geen 15 jaar die misschien wel wekelijks of dagelijks verkracht worden. En ik hoop gewoon echt dat we die gaan bereiken met dat geld. Ja. En dat die een beter leven gaan krijgen. Nou, dat is waar we het voor doen. En ja, we zijn heel erg dankbaar voor jullie support, voor jullie steun. We staan hier bij de finish, maar eigenlijk staan we natuurlijk pas aan de start. Volgende maand hopen we weer naar Congo te gaan. En dan willen we echt gaan beginnen met dit project voor een beter leven voor de straatkinderen in Goma. Je kan nog steeds doneren. Maak je gift over via de website.
We hebben jullie nodig om het verschil te kunnen maken in Congo. Dus heel erg bedankt. Bezig, jongen. Kom maar. Push it, push it, push it. Wat een pauw, hè. Best oké, maar... Kopje eitje. Ja, 2 vingers in mijn neus. Ik wou Matthijs ook een goed gevoel geven, dus ik dacht ik laat hem de laatste 10 wat verder voorop lopen.